voor een missie. Ik ben nu druk bezig, jongen. Ik ben op de vlucht. Godsamme. Yo mensen, tof dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van mij, Fariko Killer Jake. Ik ben vandaag met Royalistic en we hebben vandaag iets nieuws bedacht voor GTA 5. Namelijk, hij vliegt in een helikopter, ik zit in een sportauto. En ik ben bang dat ik vandaag moet vrezen voor mijn leven, want we hebben een spelletje bedacht. We hebben elk 10 minuten de tijd om elkaar af te maken, zeg maar. En degene in de sportauto, die kan winnen door middel door 10 minuten te overleven. En degene in de helikopter, die kan winnen door binnen 10 minuten de ander kapot te schieten. Nou kan het natuurlijk ook gelijk spel worden. Dat we allebei 10 minuten overleven in de auto. Nou ja, dan is het gewoon gelijk spel. Maar als hij mij opblaast, dan moet ik proberen sneller de tijd neer te zetten. Om hem op te blazen om nog te kunnen winnen. Ja, ik hoop dat jullie er zin in hebben. Nou ja, Royalistic, voordat we beginnen, stel jezelf even voor, zou ik zeggen. Want, ja, jij hebt een YouTube kanaal, toch? Klopt, ja, ik ben Roy. Ik heb ook een YouTube kanaal genaamd Royalistic. Ik heb nog alleen geen URL, ik heb nog niet genoeg abonnees. Maar je kan me vinden als je mijn naam intypt. Ik ken Joe inmiddels al een tijdje en ik vroeg me af laatst om een keertje een YouTube video met hem te doen. En nou, hier zijn we dan samen in een YouTube video met een leuk idee. En ik zou zeggen, let's go man. Oké, ik ga de timer zo starten, maar voordat ik dat doe... Natuurlijk staat er ook een linkje naar zijn kanaal in de beschrijving. Dus wil je ook een kijkje op zijn kanaal nemen, kan dat natuurlijk na de video. Dat is geen probleem. Die kun je gewoon in de beschrijving vinden. En ja, zal ik de timer dan maar gaan starten? Geef me een klein beetje tijd om een gast te geven. En let's go. Uiteraard. De timer loopt. Oké. Okay. Ja, kan ik gaan? Ja, je kan gaan, okay. Man. Ondertussen trouwens, vertel eens... waarom ben je eigenlijk begonnen met YouTube? Vertel eens een beetje wat over jezelf. Ik bedoel, we zijn nu toch bezig met een video. Met YouTube? Nou, oké, dat wil ik best uitleggen. Ik ben begonnen met YouTuben omdat ik eigenlijk mijn hele leven wil ik niet zeggen, maar wel vanaf dat ik ongeveer 13 jaar oud was, ben ik met een vriend van mij een YouTube kanaal begonnen. En daar zijn we op zich best wel bekend mee geworden. Daar maakten we gewoon films mee. Dus echt horrorfilms of eigenlijk gewoon leuke actiefilmpjes en dat soort dingen. En dat werd eigenlijk best wel een groot succes. Maar op een gegeven moment zijn we daarmee gestopt en hebben we daar ons werk van gemaakt. We hebben nu een bedrijfje genaamd Last Row Films. Maken we voornamelijk bedrijfsfilms voor andere bedrijven. En toen heb ik ook besloten om eigenlijk naar YouTube te gaan. Om ook gamevideo's te gaan maken. Ik heb het al eerder gedaan voor trickshotten en zo, maar dat beviel me niet helemaal. Okay, dus zo is dat eigenlijk gegaan, man. Alright. En wat vind je nou een beetje van filmpjes maken zelf dan? Ben je zelf al veel bezig en wat doe je zo vooral op jouw kanaal? Wat ik vooral doe, eigenlijk wat ik probeer te doen, zo moet ik het eigenlijk zeggen, is het uploaden van allemaal verschillende soorten games. Waar ik nu voornamelijk mee bezig ben is Minecraft Survival, maar ik wil ook Black Ops 3 gaan uploaden. En ik heb nog wat FIFA video's op mijn kanaal staan. Die zijn nu dan dus wat minder omdat dus Black Ops 3 uit is. En dus voornamelijk denk ik dat je de laatste tijd en de komende tijd op mijn kanaal Black Ops 3 gaat zien. Oh, ik krijg politie achter me aan natuurlijk omdat ik rockets aan het schieten ben. Ja, een beetje extra special effects, ja, ja. Toch? Een beetje extra special effects. Precies. Maar ik denk dus voornamelijk Black Ops 3 en Minecraft en FIFA 16. En GTA 5. Dat vind ik ook leuk om te filmen. Oké. Oh man. Je rijdt zo hinderlijk, jij, hè? Ja, is toch iets moeilijker dan je dacht, hoor. Ja, inderdaad, joh. God zo. Hoeveel minuten zal ik eigenlijk op zitten? Want ik kan de stopwatch natuurlijk... Holy ja! Shit. Oh, ik heb Oké, okay, ik weet niet precies op hoeveel minuten ik nu zit. Maar jullie kunnen het als het goed is in beeld zien. En natuurlijk check ik het zo meteen nog even. Op het laatste dat we ook eindelijk de winnaar bekend kunnen maken in deze video. Ik zie dat ik rond mijn voice nu ongeveer... ik denk dat ik het niet eens langer dan 5 minuten heb volgehouden om eerlijk te zijn. Als jij even je sportauto belt... En, Is goed. Oh ja, je hebt natuurlijk steeds politie achter je aan. En Lester ook even, dan ben ik af van je politie. Is goed. Als ik jou een busje kan gebruiken... Ik denk dat ik toch wel een goede tijd heb neergezet. Ja, is goed. Ik parkeer hem in de loods. Of zijn je raketten al op? Eerst even snel... Nee. Die zijn oneindig in mijn busje. Oh ja, even kijken. Het is geen arm level. Even kijken. Zo. Ik probeer hem op hetzelfde plekje neer te zetten als dat we de video begonnen. Maar daar staat nu een jet. Dus dat wordt een beetje lastig.
Zet je hem achter die jet? Of voor de jet? Ja, precies. Ik zet hem, gewoon lekker op dit rode anti-parkeervlak. Maar ja, toch ga ik hem daar parkeren. Oké. Oké, blijkbaar onmogelijk om over een hek heen te springen. Van 1 meter hoog. Dus ik ga even een auto fixen om er overheen te jumpen of er doorheen te rijden. Ja, bel gewoon een auto, niet te snel. Ik heb ook rekening gehouden. Ik had gewoon een cheetah gebruikt. Ja. Moet natuurlijk niet onmogelijk worden om je bij te houden in de job. Ja, nee, snap ik. Ik kan een volgetunede Elkie wel bellen. Oké. Dat ding vind ik en mocht dit nou krijgen. Mocht dit nou een gelijkspel worden, mocht ik jou nou... Oh nee, wacht, dat kan niet eens meer een gelijkspel worden. Nou, of je moet heel erg precies hetzelfde de tijd als ik jou hebben, precies op dezelfde seconde neer knal, precies dezelfde dan zou het nog kunnen. Nee, ik denk dat we een winnaar gaan hebben vandaag, Joey. Ja, daar ben ik bang voor. En ik ben bang dat ik er niet ben. En dat is wel een beetje bal op mijn kanaal. Ja, maar ja, dat maakt verder ook helemaal niks uit. Trouwens nog, ik zag jou dus rijden, maar ik schoot een stukje voor je. Ik dacht, wie weet. Ja, dat is ook een bedoeling. Ja, zo'n raket heeft natuurlijk verdomd. Delay. Ja. Ik hoop dat je geen damage hebt bij een mooie chopper. Nee, ik heb geen damage gereden. Of gereden, gevlogen. Dat kan ook helemaal niet. Gevlogen, inderdaad. Bedankt voor de verbetering. ik heb mijn auto gebeld. Let's see. There it is. Oké, homing off. Nou, ik wens je in ieder geval heel veel succes, Joey. Zal ik ook maar gewoon lekker rond blijven rijden op het vliegveld dan? Ja, dat is wel de regel, hè? Je mag het vliegveld, je mag het vliegveld niet af. Maar, Ik hoop dat ik... Heb je je auto al trouwens? Ja, ik heb mijn auto, man. Ik zit erin. Oké, helemaal top. Als je voor me zou kunnen komen staan. Dan kunnen we deze mooie chase kunnen we dan weer gaan beginnen natuurlijk. Joep, ik ga nu een sprongetje wagen over het hek heen. Oh shit. Het gaat goed. Ja, het is helemaal goed gegaan. Oh shit! Je schrok een beetje of niet? Ja, dan zeg zeker. Ik 5, 4. Oh mijn god. Ja, mag ik gaan rijden? Ja, 2. Oké, okay. Oh shit. Timer loopt. Oh god. Nou, succes man. Dankjewel. Ik hoop dat dit gaat lukken. Ja, zo'n man die heel goed kan vliegen. Daar ben ik bang voor. Oh god, ja, ik voel het al. Hij schiet 1 rocket en die is gewoon voor mijn gevoel echt 2 meter naast me of zo. Ja, ze gaan iets verder naast je dan je denkt hoor. Ik schiet zo'n 20 meter naast je op dit moment. Ik heb al een tijdje niet meer gevlogen. Ik hoopte dat ik nog beter was dan dit. Oh man. Nee. Nu sta ik heel lang stil. Oké, dat is dus 1 ding waar ik mee moet oppassen. Als ik over die modder of gras, weet ik veel wat, dan ja, dan vlieg ik ook de lucht in aan. Dan sta je stil. Ja. En je raakt de controle kwijt natuurlijk over je auto. Ja, dat is zeer kut. Ja, dat is helemaal zuur. Zal ik ook maar eens een bezoekje brengen aan de loods? Stel de kijkers besluiten nou om een kijkje te nemen op jouw kanaal. Wat kunnen ze dan verwachten? Wat zijn je uploadtijden? Wanneer upload je? Hoe vaak upload je? Hoeveel video's maak je? Ik probeer nu om de 2 dagen sowieso een Minecraft Survival online te zetten. Dat is me nu al 2 weken lang aan het lukken. Dat is een beetje overdreven. 1 week en 2 dagen denk ik nu ongeveer. Ik ben er nog niet zo heel lang mee begonnen. Maar het bevalt me wel heel erg. Ik vind het heel erg leuk, Minecraft Survival. En ik denk eigenlijk eerlijk gezegd dat als ik ook Black Ops 3 ga uploaden. Ja. Dat dan Minecraft Survival om de 3 à 4 dagen gaat worden. En dat ik dan ook gewoon om de 2 dagen een Black Ops 3 video ga uploaden. En GTA 5, een beetje eigenlijk zoals jij ook hebt van alle games wat. Dat vind ik ook gewoon hartstikke leuk om te doen. Dus dat een beetje. Oké, klinkt goed. Ja. En oh mijn god, dit is zo lastig. Ja, het is moeilijk hè. Ik was ook echt blij dat ik je raakte hoor. Holy shit. Ja, je lucky bastard jongen. Oh man, hoe kon ik jou nou raken ook gewoon? Oh god. Holy shit. Oh, je gaat ook echt met die gast. Wat? Je bent veel beter met die machinegeweren, man. Holy shit. Als mijn auto niet gearmoord was, had je me nu door mijn hoofd geschoten, man. Door mijn dak. Ja, waarschijnlijk wel.
Het doet me echt denken aan zo'n assault van een Amerikaanse chopper, weet je wel? Ja, wat je altijd in films ziet, toch? Zodat hij voor je langs draait en dat hij in één keer gewoon... Van die surrealistische shit, weet je wel. Maar het is wel fucking. Maar ik vlieg ook in first person, toch? Dus dan is het nog vetter. Gewoon hoe het eruit ziet vanuit de cockpit. Ja, man. Oh, shit. Dat vind ik echt knap, man. Ik heb dat wel eens geprobeerd, maar ik vind dat echt heel erg moeilijk. Ik denk, eerlijk gezegd, dat ik al de winst binnen heb. Ja, dat denk ik eerlijk gezegd. We gaan gewoon door tot je pot bent. Oh, nee. En dan knip ik je gewoon weg. Ik blijf on the run. Ik blijf on the run. Ik knip je gewoon weg, hoor. Ik knip de tijd gewoon terug naar 1 minuut. Oh, shit. Oh, fuck. Ja, Zet hem een draai te laat in. De chopper. Ja, dom. Niet nu. Die gast die gaat me net bellen, weet je wel. Die voor een missie. Ik ben nu druk bezig, jongen. Ik ben op de vlucht. Godsamme. Oh, ja. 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 Ik heb vast gespeeld. Ik lokte je. Ik dacht al, hoe dan? Uit het niets ineens. En weg was ik. Oké, je krijgt nog één kans. Gewoon om je eer te herstellen. Om je eer te herstellen mag je nog één keer vluchten. Want ik vind het gewoon leuk. Om mijn eer te herstellen. Ja. Kijk dan bij mij met je homing. Oké. Dus zo werkt dat, Joey. Oké. Even kijken. Personal claim. Gelukkig hoef ik dan maar niet te betalen voor mijn auto. Dat scheelt dan wel. Ja, dat scheelt een beetje. Jongen. Die Joey maakt zo mijn auto kapot. Nou. Ik mag nu alleen machine guns gebruiken, oké? Ik vind het gewoon vet hoe dat eruit ziet, ouwe. Zal ik dan ook gewoon een sloom autootje nemen? Is vet. Zal ik op een motor gaan? Dan mag je met alleen machinegeweer gebruiken. Of is dat echt te makkelijk? Onmogelijk om te raken, hoor. Oké. Machine guns staan uit elkaar, hè, dus... Ja, oké. Dan neem ik een Sultan. Dat ding ga ik nemen. Vierdeur Sultan. Ja, dat gaat hem worden. Oké. Even wachten tot hij gebracht wordt. Heb jij wel 3 sterren politie? Waar de fuck is die gezet? Ik ben bang dat mijn auto is gespawnd op het vliegveld. Oh nee, hij staat hier. Oké. Hij stond ietsje verder. Zo, even in de auto. En dan moet ik weer die jump gaan nemen. Hoe erg zal mijn chopper mijn chopper is fucking damaged dan. Ja? Ja, ik loop te vechten met de politie. Oh, god. De tijd dat jij aan het wel Lester, joh. Ja, is goed, ik ben Lester. Oh, nee, niet die politieagent. Nee. Die politieagent dacht even leuk voor me te lopen tijdens dat ik de jump wilde nemen. Nou, dat gaat mooi even niet door, vriend. Ben ik weer politie achterna. Oké, ik zit in mijn Sultan. Dus ik zou zeggen, I'm ready when you're ready, man. Okay, I'll get you out of trouble. Oké, dan ben ik nu al on the run. Oké, in deze geen timer. Dit gaat gewoon voor het vette gevecht. Het gevecht tussen mij en realistiek. Om de eer, gewoon om mijn eer te herstellen. Is goed, man. Ik wens je weer heel veel succes toe. Oké, dankjewel. Oeh, ik hou je in de gaten. Met chopper vanuit. Ik heb mijn echte stick ingedrukt. Met chopper vanuit. Oh mijn god. Meen je dat nou? Yep. Oh nee, Pegasus are reclaiming this vehicle. Exit the vehicle. Hij is gereclaimed omdat hij niet van mij is. Omdat het jouw vehicle is. Een buzzer toch? Als jij die nou afspelt, dan spant hij misschien wel hier. Nou, neem ik wel aan van wel, toch? Ja, ik hoop het. Oh, ik moet niet meer los van zijn mechanic bellen. Pegasus. Oh ja, we are terribly sorry, but it would appear that your vehicle has been destroyed. Please contact us anytime to arrange a replacement. Oké, breng me naar dat aircraft die jou gaat vermoorden, alsjeblieft. Toppie. Hij staat, ik zal even een waypoint zetten. Daar zo. Is goed. Staat recht voor ons neus. Staat recht voor ons neus, links van ons. Ja, ik zie hem. Helemaal top. Ik hoop dat hij niet despawnt. Oh. Hier wilde hij me kelen of wat? Hij staat...
Kijk eens aan de andere kant. Bij mij staat er een cargo, Bob. Oh, fuck. Ik keek naar de verkeerde kant. Oké, ik ben gelijk onder hun. Succes ermee. Oké, dankjewel. Oké, laatste kans. Duim voor me, jongens. Succes, man. Ik gun het je. Jij moet mij ook gewoon kunnen killen. Moet kunnen. Ik kan je ook wel killen, jongen. Ik kan je ook wel killen, jongen. Ja, ja, dat heb je al jongen. Met homing. Oh, de cargo bob spant hier ineens out of nowhere. Dat is ook leuk. Oh, gast! Hoe laag vlieg jij wel niet? Holy shit. Een metertje. Man. Oh. Hoezo? Ja, dat ongelooflijk, ouwe. Dus dat je niet op de wacht is even. Oh, nee. Snel, omdraaien. Yes. Oh mijn god. Oh mijn god. No way. Lekker. Kunnen we hier een rondje van de zaak maken? Ik denk het wel. Ja hoor, kunnen we een rondje van de zaak. Kijk. Hupsakee. Ah, daarbij. Oké, here we go. Coming in for second assault. Oh, god. Nou, zal ik het je maar een beetje makkelijk maken, Joey? Maaien! Oh, shit! De dodge. Oké, ik ga het nog een keer doen. De auto is achteruit. Huppakee. En gassen. Oké, daar heet hij me. Je hebt me gehit. In je face? Ja. Ja, nee, dat weet ik niet, maar je hebt me in ieder geval gehit. Het deed pijn. Heb je ook damage? Ja, ik heb zeker damage, ja. Maar niet heel veel, maar ik heb damage. Ik heb ongeveer nog 3/4 denk ik van mijn leven. Oké. Iemand lokt mij. What the fuck? Kan ik gelokt worden? Iemand lokt jou? Nee, ik maak een grapje. Ik lokte jou per ongeluk. Zelfde geluid aan. Oh, god. Oh, damn it. Wat nou als ik jou kapot maak door gewoon tegen jou aan te rijden? Ja, wat dan, hè? Ik vloog tegen jou aan. Dan heb ik gewoon dubbel gewonnen. Oh, nee. Shit. Wat vind je van mijn turret en zo dan? Hoe zien die eruit? Wat? Wat vind ik? Van mijn turret, hoe ik mijn heli draai en zo. Oh, ja, je draait goed. Oh shit, ik schiet nu per ongeluk. Ik wil een bochtje maken, maar dat ging niet helemaal goed. Hier, kijk, al mijn ruiten zijn er kapot, gast. Hier, daarom kan je zien dat je me zeker wel hebt gehit. Je hebt al mijn ruiten kapot geschoten. Voorin dan. Achterin heb ik ze allemaal nog, maar voorin heb je me aardig weten te hitten. Oh shit. Oké, vanaf nu mag je ook rockets gebruiken, vind ik. Ben je het daarmee eens? Ja, ik ben nu hele gevaarlijke manoeuvres aan het doen, waar ik echt de grond mee in bash de hele tijd. En het echt zo ook al lang down zijn. Oké, je mag nu ook rockets gebruiken. Zeker weten? Ja, zeker weten. Oh, lucky bitch. Holy shit, oké, die was echt dichtbij. No way. Oh. You almost got me. Even eens achteruit. Ik maak hem zelf heel erg lastig. Oh god. Oké. Let op. Watch this, motherfucker. Ik ga down. Ik ben aan down gaan. Ik ben down. Ik zie het. Ik probeer je helikopter op te duwen. Ik denk dat je moet rammen van de voorkant houden. Huh? Je bent er al uit, of wat?
Ik heb je. Oké, op zich, ik vond het wel een leuke video, ouwe. Alleen, het was lastiger dan ik dacht. En, lastiger dan je dacht, hè? Je hebt gewoon officieel gewonnen. De timers staan eronder. Ja, die hebben het waarschijnlijk wel bewezen. Ja, maar vonden jullie deze video nou leuk? Neem dan ook even een kijkje op Realistics kanaal. Link staat in de beschrijving. En zoals altijd, super bedankt voor het kijken. Laat natuurlijk even een likeje achter. Vergeet niet even te subscriben. Het kan onder deze video natuurlijk. Zoals altijd, tot de volgende keer. Later. Yeah.